afgelopen jaar is het jaar dat wij een andere koers zijn gaan varen met onze winkel, bij velen bekend als Juwelier van Moorsel. Om een goed beeld te geven, hierbij een snel overzicht. In de zomer van 2015 ontstond het idee om een event te organiseren in het najaar. Fariba had al veel ervaring in het regelen en organiseren in de winkel, maar een event opzetten was toch even iets anders. Na een leuke locatie gevonden te hebben, ging alles in snel tempo. Het regelen van muziek, het versturen van uitnodigingen en er kwam een video waarin te zien was hoe ik sieraden ontwerp en vervaardig. Dus echt een kijkje achter de schermen en dit werd erg gewaardeerd. Het regelen van hoe kunnen we onze nieuwste collectie showen aan het publiek, zodat echt iedereen de collectie van dichtbij kan zien. En op zoek naar modellen voor een echte sieradenshow. Na de vrouwelijke modellen gevonden te hebben, kwam er ook een mannelijk model bij en dat was onze Job. Hij toonde onze nieuwe Fromentil horloges. En qua opkomst, jawel, de modellen kwamen op een echt podium. Ons eerste event was meer dan geslaagd en we kregen hier zoveel positieve energie van, dankzij jullie leuke reacties, dat we al snel de smaak te pakken hadden om weer iets te organiseren. En dat werd een modeshow tijdens de kerstmarkt in Oud-Beijerland, op de Winkeldijk, pal voor de winkel van Moorsel. Een rode loper bedekte de halve Winkeldijk, de kleding en schoenen waren afkomstig van omringende ondernemers en de sieraden natuurlijk van Moorsel. Het was koud, er stond veel wind, maar ondanks dat was onze modeshow zo geslaagd dat onze winkel op een gegeven moment bomvol stond en er echt niemand meer bij kon. De kerstperiode was begonnen en dat betekende voor ons een hele drukke periode. Fariba kwam op televisie Hoekse Waard met een kerstspecial samen met Jeroen en Mirjam, waar Fariba heel charmant ons tasje met logo in beeld schuift. En daar bleef het niet bij. In april was Fariba weer op tv, een week lang met een uitgebreide MJ-report reportage van onze winkel. En achter de schermen hebben we tijdens de opnames heel veel gelachen. Benefietavond Stichting Ambulance. We gaven een mooi diamanten sieraad weg tijdens de veiling. De veiling bracht totaal 14.500 euro op en we konden deze dame blij maken met een mooie eyecatcher zelf vervaardigd. Fariba kwam op de radio, Radio Hoekse Waard, over het nieuw te organiseren event bij autobedrijf Bosman. En ik ging nationaal via BNR Nieuwsradio. Een speld ontworpen met het BNR Nieuwsradio logo. En tijdens de uitzending over het ambacht goudsmeden en over Juwelier van Moorsel reikte ik de speld uit. En na afloop, trots, foto's maken met de presentator. Terug naar Oud-Beijerland, Back to Work, de organisatie van ons nieuwe event bij autobedrijf Bosman. Voor Roperun 800 euro opgehaald. En Fariba deed persoonlijk de introductie van de sieradenshow. Een waanzinnige combinatie sieraden en auto's. Dit event was super geslaagd. Op naar het volgende. Fariba als sieradenstylist. Voor het waanzinnig mooie kledingmerk Preta Ros. Mooie dames, mooie sieraden. Alle modellen dragen onze sieraden op de rode loper en dat was super. Ondertussen rijden we ook 6 dagen in de week met onze goudinkoopbussen door heel Nederland. Voor de opkoop van goud en zilver. Al het goud en zilver wordt eerst omgesmolten. Een gedeelte verkocht aan de beurs en het overige, daar maken wij nieuwe sieraden van. De sieraden die wij produceren worden vervaardigd van 100% gerecycled goud. En dan komen we bij het belangrijkste van deze avond. Peter. Fariba. Wij maken de klanten heel erg blij met onze eigen gemaakte sieraden. Wij hebben vakmanschap in huis. Productiemachines. Goud van de goudinkoopbus. En we maken alle sieraden voor het merk Rensini, wat verkocht wordt in heel Nederland door de juweliers. Zou het niet mooi zijn als wij ons eigen label lanceren? Een eigen sieradenmerk lanceren? En ik denk misschien ben ik nu in het gooi beland, hè, met al die bekende mensen daar op de televisie, radio, BNR, radio. En je bent nog gewoon in Oud-Beijerland. En de champagne die wordt alweer uitgereikt. En ik wil eigenlijk Peter en Fariba even een klein beetje deze kant op. En dan willen we hier een klein beetje ruimte hebben bij die strik. Want hier gaat het zo meteen allemaal gebeuren. En u mag er echt allemaal een beetje in een cirkel omheen komen staan. Dan zijn we er allemaal getuigen van. Fariba komt er ook even bij. Kijk, en de kinderen zijn ook gekomen. Wat leuk dat jullie er zijn, zeg. Kom lekker even bij papa en mama staan. En jullie zien er ook zo mooi uit. Kijk eens even. Helemaal mooi in een kobertje. Nou, het gaat zometeen gebeuren. Maar ik heb toch eerst nog, voor we echt die strik eraf gaan halen, een paar vragen aan jullie. Fariba, hoe zijn jullie op het idee gekomen om een eigen sieradenlabel te gaan ontwikkelen? Nou, door klanten sowieso, want daar hebben wij onze inspiratie vandaan gehaald. Want die klanten willen de eigen gemaakte sieraden hebben.
en niet meer zo fashion-achtig sieraden die mode onderhevig was. Dus zodoende zijn wij tot onze inspiratie gekomen en kinderen natuurlijk. Ja, en de kinderen. En daarom is het ook zo belangrijk dat ze erbij zijn. Maar klanten, kinderen. En Peter heeft toch hele andere inspiratiebronnen ook erbij, volgens mij. Ja, de inspiratie die ik in de sieradencollectie heb verwerkt, het komt echt uit de natuur. Ronde vormen. En de speelsigheid van de kinderen. Die komt ook weer in de natuur terug. Dus ik heb mijn best gedaan. En ik hoop dat jullie de sieraden gaan bewonderen. Ja, nou, de kinderen zijn erbij, dus dat hebben we niet gerepeteerd. Maar hoe vind je dat nou dat papa jou gebruikt heeft voor een sieraad? Goed. Ja, dat is toch wel even gaaf, of niet? Ja. Als je dan later groot bent, dan kan je zeggen, nou, hey, dat sieraad, dat heeft mijn vader gemaakt toen ik klein was en lekker aan het spelen was. Als de laatste vraag voor de strik eraf gaat, Fariba, wat maakt jullie sieraden totaal anders, jullie eigen sieradenmerk als, of label, als alle andere sieraden? Want we hebben hier heel wat merken staan. Nou, de sieraad die wij gemaakt hebben, is sowieso handgemaakt. Het is puur ambacht, het is persoonlijk en het is niet mode onderhevig. Je kan het met heel veel andere sieraden combineren, met alle stijlen. Ach, gelukkig. Jullie mogen ook gewoon allemaal blijven. Hè? Het is gewoon te combineren met jullie sieraden. Zeker weten. En het is echt draagbaar. En dan komen we weer op dat verlanglijstje wat achter in het boekje staat. Je kan het gewoon aanvullen, je doet het in je schoen of je doet het in je kerstsok. Natuurlijk, je weet het hè, vrouw. Ik heb nooit genoeg. Kijk, vrouwen hebben nooit genoeg. Ja, is dat het? Nou, het wordt de tijd waar... En de naam is ook zo lekker makkelijk. Want het heet gewoon... Van Morsel. Nou, ja. Ja, dat is makkelijk, hè? Dat kan je onthouden. Ik zie daar heet. Dat is handig. Doe mij die Van Morsel. En dat is voor je lijstje ook makkelijk. Je zet gewoon voor die haagstronden Van Morsel. Ring Van Morsel. Hangen. Nou, ik denk, pak de strikbeet. Want het is echt wel een momentje. Heeft iedereen trouwens champagne? Ja, dan gaan we even allemaal het glas heffen. Ik ga ook even, we mag een champagne erbij en jullie eigenlijk niet, maar weet je, voor de foto. Je mag niet drinken, alleen vasthouden, goed? Anders loop je achteruit naar huis. Zo. Krijg je zo wel wat anders. Daar slapen ze lekker, zeg. Je mag hem helemaal leeg drinken, hoor ik van je moeder. Heb ik niet gezegd. Nou, helemaal goed. Zijn we er klaar voor? Oké, dan tellen we met z'n allen af van 10 naar 1 en dan gaan we de strik eraf halen. Daar gaan we. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 en daar is het eigen label Van Morsel. En als het kijk eens even naar beneden gaat, nou even een applaus, jullie mogen het zo meteen allemaal van dichtbij bekijken. Maar... ik weet hoeveel tijd Peter Proost, hoeveel uren jij erin hebt zitten, hoeveel hard jullie gewerkt hebben. En hoeveel jullie papa en mama hebben moeten missen om dit voor elkaar te krijgen. Maar het is gelukt. Ik ga je feliciteren. Peter, gefeliciteerd. En heel veel succes met jullie eigen label. En dat het maar een knaller mag worden. En dat we volgend jaar gewoon met een show in Ahoy staan. Bijvoorbeeld, gezellig. En dan waren jullie getuigen van het begin van het eigen sieradenmerk. De bloemen komen erbij, maar ook alle modellen van vanavond. Komen jullie feliciteren. En ik wil ook een applaus even voor alle modellen. Alle mensen achter de schermen die dit allemaal mogelijk gemaakt hebben. En kijk eens, dit zijn de dames en heren die vanavond alle sieraden hebben laten zien van de nieuwe najaarscollectie van Juwelier Van Morsel. En ook, kijk eens, kom er ook even bij de dames achter de schermen. Ook heel belangrijk, die komen daar als laatste aan. Hartstikke goed. Bloemen voor Fariba en knuffels voor de kids. En ik zou zeggen, ga zo meteen allemaal even kijken in de vitrine. Ze zijn hartstikke mooi handgemaakt. En Fariba wil nog één ding zeggen. Ik wil in het bijzonder, ik wil iemand echt bedanken. In het bijzonder, echt, want zonder haar was het niet gelukt. Ik ben Margot Van Morsel, ik naar voren geroepen. Ik wil haar echt bedanken dat ze er gewoon in mij gelooft en vertrouwen me heeft. En dat ze altijd er is, ook voor de kinderen, als ik druk heb. Alles waar. Ja. Ja. Ja.
voorstellen. En kijk eens even, nog een mooi cadeau erbij. En voor alle steun die jullie gegeven hebben. Ja, hartstikke goed. Maar ze hebben ook iets voortgezet waar je aan begonnen bent. En dat is ook mooi, hè? Dat is een zegening. Nou, kijk aan. Ik zie alleen maar gelukkige mensen. Ik hoop dat jullie nog heel lang van elkaar mogen genieten. In goede gezondheid. En dat jullie dadelijk met de feestdagen gewoon eens even lekker kunnen knuffelen met elkaar. Toch, want dat hebben jullie wel verdiend met dit harde werken. Geef ze een geweldig applaus. En dit is gelijk het moment dat ik afscheid van jullie allemaal ga nemen. Jullie mogen zo nog lekker wat drinken. Clementine komt zo nog een keertje zingen. Die gaat er echt een beetje een leuke happening er nog van maken. Ik wens iedereen nog een hele fijne avond. Heel erg bedankt voor jullie komst. Zometeen veilig naar huis toe. En we zien jullie allemaal graag terug in de juwelierzaak van Juwelier van Moorsel. En natuurlijk voor de kerst het eigen label van Moorsel. Nu volop verkrijgbaar. En als het op is, gaat Peter weer keihard aan het werk. Tot ziens en een hele fijne avond. Het was een geweldige avond. Ik wil alle gasten bedanken. Zeker. Bedankt voor jullie aanwezigheid. En enthousiasme, energie die wij van jullie krijgen. En we gaan op naar 2017. Met onze nieuwe collectie. Inderdaad. Daar hebben wij zin in. Tot volgend jaar. Tot volgend jaar.